komen. En kijk, heel vervelend, mijn draad is op. Dus wat ik nu ga doen is mijn naald naar boven. Mijn voetje doe ik naar boven. Ik knip even mijn bovendraad los en ik wil nu mijn spoeltje vullen. Ik laat mijn ingeregen garen laat ik zo, anders moet ik hem weer gaan inrijgen. Ik wil mijn spoeltje vullen. Wat ik doe is even hierop vastzetten en ik doe mijn spoeltje hierop. Ik klik hem hier naartoe en deze keer hou ik hem gewoon vast. Ik ga rustig aan mijn spoeltje vullen. En dat doe ik gewoon zo. Doe het rustig aan. Maar nu heb je geen grip op je garen die in je hand ligt. En even wachten. Ik heb hem zo vast. Ja? Ik heb hem zo vast. En rustig aan. Help je draad weer. Misschien heeft u een andere methode, dan mag u dat zelf uitproberen. En zo gaat hij en hij komt proberen mooi te vullen en strak te vullen. En hij stopt weer. Zodra je spoeltje hier aan geklikt is, werkt je naaimachine niet. Je spoeltje wordt alleen gevuld. Ga ik dit weer zo doen, mijn spoeltje losmaken, dan gaat je naaimachine weer werken. Machine om te naaien. Dit heb ik losgehaald. Dus dat is het vullen van je spoeltje als je onderdraad ineens op is terwijl je aan het stikken bent. Dus je haalt wel je stof weg. Ik heb geen andere methode daarvoor. Ik heb mijn spoeltje nu gevuld. Wat ik nu doe is weer in je naaimachine zetten, in het hulsje, in het huisje. Weer hier zo je spoeltje vastpakken. En deze ga je hier naartoe halen. En laat hem hier even. En je bovendraad hou je vast. En je gaat met je handwiel aan de zijkant van je naaimachine. Ga je naar beneden. En ik ga weer mijn draad omhoog en weer naar achter toe. Maar dat heeft u in een ander tutorial al gezien. En ik ga weer verder met waar ik gebleven was. En dat was mijn achternaad. Dus je moet ook echt opletten voor je onderdraad.